zelf tegen de Bijbel. Maar tegen wat kerk de man in lezen. Universiteit de man in lezen. Geschoolde leerkrachten no sabasandisi. Kleuterklas in de lerasandasi. Van 6e klas neem slag in mijn examen. Nooit de man lezen sandiski. Maar kon lezen in Genesis. Een kleur voor oude man. Lees Genesis 25 vers 25. Genesis 25 vers 25. En dan was hij wang voor komoppo. Bij de red. Als want ik moppo ben de ready. En toen soort de people dat praat die komoppo. Hoe je niet zei beren. En two soort people op praat ik moppo te de geboren. Nou wat people, two soort verschillende people. Kon lees kom over aan suma na a people dat. Dat was volk dat de moren drangen lekker dat trouw. Maar volk de moro tranga lekker trouwen. Lees me erop. En dan moren biggie wang zijn die niet dat moren jong wang. Amaro bigi wang, dat is zeggen, was ook al 6 jaar eerst geboren. Odin amoro.